even een ode aan een vogel die je eigenlijk alleen in de vakantie ziet. De steltkluut. Want je ziet hem op vakantie in Zuid-Europa. In moerasgebieden langs de kust. In Nederland geldt hij altijd nog als een zeldzame vogel. Maar dit jaar was hij op tal van plekken te zien. En heeft hij zelfs op tal van plekken gebroed. Waaronder hier in de Haniaspolder. En vorig weekend was ik ook weer in die Haniaspolder. En daar streekte weer eentje vlak voor me neer. Hij deed niet veel, stond op één poot, ging een beetje uitrusten. Maar toch even een ode aan deze zeldzame gast. Die heel veel vogelaars een plezierige ochtend of een plezierig moment heeft bezorgd. Zeker toen die jonge steltkluten aan het opgroeien waren. Het was echt leuk om te zien. Ook prachtig mooi om te zien hoe die volwassen exemplaren alles wegjoegen wat maar in de buurt van hun kuikens kwam. Want ze zijn even agressief als onze eigen gewone kluten. De steltkluut, rank en hoog op die rode poten staand. Ik vind het altijd weer een feest om ze te zien. En dit keer hoefde ik niet naar Zuid-Frankrijk, maar gewoon lekker naar de nieuwe Dordtse Biesbos bij Dordrecht, waar ik ze elke dag kon zien.